Met meer dan 800 toeschouwers zijn ze zaterdag afgezakt naar de sporthal Het Sportstekske aan de Parklaan in Nienhoven. En dat heel speciaal voor de Superfight Thai Boxen. Onze Anouk Raas, proficiat, daarnet gewonnen. Hoe is de kamp verlopen? Heel vermoeiend. Veel zenuwen, vooral op voorhand, maar dat is eruit van als dat gaat begint eigenlijk. Ik merk het nog een beetje, hè? Die zenuwen die zijn er nog altijd een beetje. Ja, die adrenaline. Hè. Toch? Ja. Is het nu echt vermoeiend geweest vandaag? Ja, vooral die derde ronde wel, vooral clinch vind ik heel vermoeiend. En hoeveelste trofee is het al in je carrière? Nu mijn derde, 3 wedstrijden gedaan, 3 gewonnen, dus nu mag ik naar C-klasse. Het is eentje waar de Hamok 4 terug op zijn hier. Hè? Ja. Succes nog verder. Dank u. Jij ook. Ja, dus ik ben Daniela Somers. Ik ben 8 keer wereldkampioen geweest, waarvan 6 keer in het boksen. En ik heb 3 jaar onder contract gelegen bij de alom bekende Don King. Dus ja, that's me. Is ook niet een beetje een vriendje die Don King van Muhammad Ali inderdaad? Ja, hij was de manager van Muhammad Ali, van Mike Tyson. Ja. We staan hier eigenlijk met een hele grote madame bij ons, hè? 1,69 meter, dus dat valt nog mee, hè. Ik denk dat we eigenlijk vrij gelukkig mogen zijn, want we hebben een goede opmars gekend de laatste jaren in Thai en kickboksen in België, dus we mogen niet klagen. Ik zit hier in Nienhoven bezig als coach. De fury zit er nog altijd in, hè? Ja, wel absoluut. Het is wel aan de andere kant van de ring deze keer, maar met net zoveel passie. Wat doet u verder nog? 24/7 Thai box. Toch nog altijd? Ja. Absoluut, ja. Coachen, promotie, club. En is het gemakkelijk om nieuwe leden aan te trekken? Ja, ik moet zeggen, het leeft wel onder de mensen tegenwoordig. Je ziet altijd in de, september, januari een hele grote instroom van leden. Ja. Het was makkelijker dan ik dacht. Wat bedoelt u met gemakkelijker? Ja, mijn T-zone was nogal klein, dus ik had al een voordeel. En ja, het was makkelijker. Hè. En 4 op waarschijnlijk op deze overwinning. Hè? De hoeveelste is het voor jou? Nu is mijn 10e. Ja, ik ben er 4 op, ja. 10e. En zit het er nog aan te komen, denkt u? Ja, no, zeker. En is dat echt een zware sport, dat thaiboksen? Ja, het is vooral veel trainen. En in je hoofd moet het ook goed zitten. Hoeveel maal per week moet u daarvoor trainen? Als ik een gevecht heb, 6 keer per week. En anders 3 keer of 4 keer per week. Uw papa was ook geweest te kijken vandaag, hè? Maar hij had het even moeilijk, zeker? Ja, hij had veel gewerkt vandaag en een beetje weinig te eten. Maar alles is goed gekomen ondertussen? Ja, hij is weer bij zijn positieven. Zo moet het zijn, hè? Ja. En ook met u. Ja. En de partij. Hier in de sporthal Nino Felici bij ons. Daarnet de grote overwinning behaald, hè? 4 op zeker? Super, super 4. Ja. Super 4. Hoeveel overwinning is het al voor u? Denk ik mijn 10e, ik ben niet zeker. Was het een moeilijke deze?
Nee, 1 tot 10, ik geef hem 6. Was het een zware tegenstander of viel het eigenlijk mee voor u? Nee, dat was niet zomaar respect voor. Ja. Ja. Wie staat er hier bij u? Wie is dat? Ik ben haar dochter. Ah, de dochter. Ja, ik ben haar dochter. Ah, mooi. Ja, ik weet dat zij dat kan, dus. Ik weet dat 100% dat zij dat kan. Ik ben heel trots op haar ook. Veel trainen daarvoor? Moet u veel trainen daarvoor? Ja. Veel keer. Op 7, 3 keer per dag. Verzorgers Uitering. Cedric, een hele dikke proficiat. U hebt de wedstrijd kunnen winnen hier vanavond. Hoe is het verloop eigenlijk geweest voor u? Dank u wel voor de overwinning. Persoonlijk, het gevecht vind ik zelf niet zo goed. Ik heb 8 man stil, ik heb mijn scheen open getrapt. Ik heb altijd al redelijk wat pech gehad. Ik was niet in ritme nu. Ik had geen snelheid, ik had geen kracht, ik had gewoon geen ritme. Ik moest alles nog zien. Ik ben blij dat ik gewonnen heb, toch hier nu. Want meestal, ik heb een winstreek van 8 of 9 partijen. De vorige keer dat ik verloren heb, was hier 2 jaar geleden en ik heb hier nog niet kunnen winnen. De voorlaatste keer was om beslissing, we kennelijk kunnen winnen hier. Zijn eerste plek verliezen is, of gelijk doen is altijd hier. Was uw coach eigenlijk tevreden vandaag? Nee, het is zelfs mij niet tevreden, ik ben ook niet tevreden. Ik heb niet gewerkt, ik kost die normaal gezien KO slaan, sowieso 100% zeker. En wat kan de reden zijn daarover? Ritme. 8 maanden niet kunnen vechten door mijn scheen en hij verliest ritme, hij verliest de snelheid. Allee, gewoon, hij mag nog zoveel trainen als hij wil, dus hij moet blijven vechten, dan krijg je de ritme en begint alles beter te zien. U was niet tevreden, hè? Wel, niet tevreden, dat is veel gezegd. Hè. Ik heb een beetje harder aangesproken. Als trainer moet je altijd op de foutjes werken. Hè. En we hebben nog veel werk, maar heeft een mooie wedstrijd gevochten en gewonnen terecht. Hè, natuurlijk, met veel overschot. Maar als trainer blijft altijd kritisch. Hij moet beter en beter doen. Ik kan er niet aan doen. Dat is de sport helemaal zo. En de dag dat ik zeg dat het goed is, dan stop ik ermee. Wat was zijn probleem volgens u? Zijn probleem? Nee, hij was een beetje te voorzichtig. Gewoon. Volgens hem was het te weinig wedstrijdritme, lang gekwetst geweest? Ja, ook. Ja, is heel lang ooit de strijd geweest en met een zware blessure. Dus eigenlijk praktisch niet getraind voor deze wedstrijd. Hoeveelste overwinning was het voor u? Nu de 8e of de 9e. Het is toch altijd genieten, hè? Ja, dat wel, maar persoonlijk nu ben ik echt niet blij omdat het hier was, dat ik zo slecht gebokst heb. En zo komen we tot het einde van de avond. Ja, zeker weten, als zaal volledig vol is, dan heet het niet te klagen. Hè. Ik ging het net vragen, u zegt de zaal volledig vol. Hoeveel mensen waren hier precies aanwezig? We hebben nog niet alles geteld, maar ik denk dat zeker tegen 700-800 mensen zeker. Toch zoveel? Ja, of zelfs meer. Is dat voldoende geweest voor u, voor deze organisatie? Dat is een heel zware organisatie. Wij moeten nog alles, al de kosten bij elkaar te zetten. Maar normaal gezien moeten wij uitkomen. Allee, moeten wij de kosten kunnen toedekken. Ja.
Volgens mij is alles vrij goed verlopen, dus die wedstrijden zijn allemaal gevochten. Dus het toernooi is een topwedstrijd geweest in het toernooi. En de winnaar, ja, terecht verdiend. Hè, ja. Het is ook zo, we hebben ook zoveel supporters, ook uit de streek, voor dit toernooi en ook voor de 15 B-kampen. Dat is een hele pak. Hè. Dat maakt het net zo mooi, hè? Ja, zeker weten. En hier in Ninhof, we hebben enorm veel supporters. Hè. Dus je ziet de Ninhoviters, die komen op af. Hè. Dus die komen massaal toe naar onze Thaiboxhal. Mogen we volgend jaar terug een groot toernooi verwachten hier in Ninhof? Zeker weten. Superfight komt terug met nog veel meer spektakel dan deze jaar. Digitaal en vanuit het centrum van Ninhof. Ninhof Media en Ninhof Succes Radio. Vanaf nu één geheel. Eén geheel. Ninhof Media is het regionale nieuwsmedium voor Ninhof en de Denderstreek. Tip onze redactie bij nieuwsfeiten en evenementen uit Ninhof en de Denderstreek op ninhofmedia@telenet.be of 0495 69 32 72.